Goedemorgen. Welkom bij deze inspiratiesessie over passende huisartsenzorg, passende zorg in de huisartspraktijk voor patiënten met complexe problemen. Niet iedereen in Nederland heeft dezelfde kans op gezond oud worden. Wat betekent dat voor de zorg in de huisartspraktijk? Wat is goede zorg en ondersteuning voor deze patiëntengroep? Een groep patiënten die vaak in moeilijke sociale omstandigheden leeft, die te maken heeft met armoede, met minder goed vast inkomen, misschien met een beperkt vangnet, sociaal vangnet, of die moeite heeft met lezen en schrijven. Deze omstandigheden leiden tot stress en stress leidt tot gezondheidsklachten. Klachten die niet in het medische domein per se opgelost kunnen worden door de huisarts. Klachten die vragen om een persoonsgerichte, integrale aanpak. Zoals dat ook in het beleidskader Integraal Zorgakkoord staat. Maar wat betekent dat nou concreet voor de huisartspraktijk, voor de huisarts, voor de samenwerking met het welzijnswerk? En wat betekent dat voor de patiënt? Wat is een goed antwoord op deze hulpvraag van de patiënt? Daar gaan we het de komende anderhalf uur over hebben. En aan mijn tafel schuiven zo meteen taalambassadeur Rob Weijers. Iemand die vanuit eigen ervaringen als patiënt ervaring heeft met problemen. En daarover wil komen vertellen. Met welzijnscoach Marianne Bijman. Met huisarts Jolande van der Velde. En met coördinator van een zorggroep Joyce Suikerbuik. Maar nu eerst krijgen we twee presentaties. De introductie op het thema en presentatie van Karin Hosper, adviseur bij Faros. Wat zijn nou eigenlijk gezondheidsverschillen en hoe ziet die relatie met stress eruit? Daar gaat Karin wat over vertellen. En we krijgen een presentatie van Hester van Bommel, onderzoeker aan het Radboud UMC en adviseur bij Faros. En zij gaat ons meenemen in het model dat ze heeft ontwikkeld voor een integrale persoonsgerichte aanpak. Vragen kunt u stellen in de chat en wij gaan proberen om die straks zo goed mogelijk ook te beantwoorden. En u krijgt straks een linkje thuisgestuurd, een terugkijklinkje, misschien om te delen met collega's. En u krijgt ook de PowerPoint. Dus u hoeft niet mee te schrijven. Ik wens u veel plezier met deze sessie en ik geef nu eerst het woord aan Karin Hosper. Dankjewel, Majori. Heel kort iets over gezondheidsverschillen. Waar hebben we het dan precies over? In Nederland maakt het nogal uit in welke wijk je geboren wordt. U ziet hier een plaatje van de wijk Overvecht en onder een plaatje van Wilhelminapark Utrecht. De mensen die in Overvecht wonen, leven gemiddeld 5 jaar korter dan de mensen die in de meer welgestelde wijk wonen. Daarnaast zien we ook dat mensen in die leefomstandigheden vaak veel eerder ziek worden. Dus chronische aandoeningen komen veel eerder voor bij mensen met een lagere opleiding, waardoor zij zo'n 15 jaar minder lang in goede gezondheid leven. En als we kijken naar de verschillen naar inkomen, dan worden die verschillen nog groter. Dan leven mannen met een lagere opleiding zo'n 8 jaar korter en vrouwen met een lagere opleiding zo'n 7 jaar korter dan mensen met een HBO of WO-opleiding. Dat zijn nogal aanzienlijke verschillen. Als we kijken naar de oorzaken van deze verschillen en waar die nou eigenlijk mee te maken hebben, dan laten we vaak dit plaatje zien. Dat is gebaseerd op een WHO-studie, een Europese studie, waarin is gekeken wat nou de relatieve bijdrage is van deze verschillende domeinen om gezondheidsverschillen beter te begrijpen. Nou, en dan valt meteen op dat bestaanszekerheid een enorme bijdrage levert aan het ontstaan van die verschillen. Dan zien we dat leefomstandigheden een belangrijke rol spelen. Dan kun je denken aan luchtvervuiling, onveilige wijken, de manier en de huisvesting, de kwaliteit van de huisvesting. Maar ook het sociaal netwerk, de vaardigheden en de steun die je kunt ontvangen vanuit je omgeving speelt een belangrijke rol in het verklaren van die verschillen. Dan ook zeker de werkomstandigheden en de werksituatie. U kunt hier ook zien dat zo'n 10% van die verschillen in ervaren gezondheid te maken hebben met de toegankelijkheid van de zorg, de betaalbaarheid van de zorg, ja, en eigenlijk de begrijpelijkheid en passendheid van de zorg. Dat is weliswaar zo'n 10%. Dus je zult zeggen, wat kunnen we vanuit de zorg dan betekenen om deze verschillen te verkleinen?
Maar u moet zich realiseren dat heel veel mensen die in de zorg terechtkomen, juist problemen hebben op al die domeinen. Dus de zorg krijgt eigenlijk altijd te maken met mensen waarbij de gezondheidsklachten gerelateerd zijn aan problemen op die andere domeinen. Wat we bij VAROS, nou ja, waar nu veel over gesproken wordt, is natuurlijk health in all policies. Dus hoe kun je in die andere domeinen rekening houden met gezondheid? En ook in beleid kijken hoe je gezondheidsverschillen kunt terugdringen vanuit die andere domeinen. Bij VAROS spreken we steeds vaker over health equity in all policies. Dus hoe kun je rekening houden met verschillen in het beleid in al die domeinen? Als we dan even kijken naar de mensen om wie het gaat, dan zien we dat chronische stress een heel belangrijk mechanisme is om die gezondheidsverschillen beter te begrijpen. Hier hebben we ons in verdiept. Er is ongelooflijk veel kennis beschikbaar over de impact van chronische stress op gezondheid. En mensen met een stapeling aan problemen hebben veel met stress te maken en dan ook langdurig. En langdurige stress maakt ziek. Links zie je het plaatje met de fysieke klachten. Dus het leidt tot hart- en vaatziekten, diabetes, overgewicht, obesitas, het leidt tot vroegtijdige veroudering, verminderde vruchtbaarheid en ook het afweersysteem vermindert, waardoor mensen weer eerder ziek worden, vaker infectieziekten oplopen. Dus los van leefstijl worden mensen ziek door stress. Rechts zie je de effecten die het heeft op de hersenen. Daarvan is bekend dat langdurige stress grote concentratieproblemen geeft, je geheugen wordt minder goed, leidt tot meer impulsief gedrag. Je kunt je voorstellen wat dat betekent in het dagelijks leven. Meer ongezonde keuzes maken, bijvoorbeeld. Het moeite en met plannen en organiseren. Dus bijvoorbeeld een afspraak bij de dokter vergeten of missen. En überhaupt moeite met het regelen van de dagelijkse zaken. Rechts nog even het plaatje, de effecten op de mentale gezondheid. Dus het risico op verslaving wordt groter, op depressie, angst. En ook Alzheimer, het risico op Alzheimer vergroot. Dit is allemaal onderbouwde kennis en dus des te belangrijker om ook rekening te houden met de impact van chronische stress in het terugdringen van gezondheidsverschillen. Heel even kort, nou ja, wat zien we dan in de praktijk terug van deze impact op het gedrag van mensen? Ik noemde net al, niet goed met geld omgaan, impuls aankopen doen door dat impulsieve gedrag, ongezonder gaan leven, dus meer gaan roken. Maar ook adviezen niet kunnen opvolgen die je van de huisarts krijgt. Of moeite hebben met die adviezen begrijpen. Vergeten je medicatie te slikken, bijvoorbeeld. En geen overzicht meer op de regelingen die je hebt met instanties. En dan zijn het juist deze mensen die vaak veel te maken hebben met allerlei regelingen. En ingewikkelde toeslagen, bijvoorbeeld. En juist deze mensen, daar wordt eigenlijk heel veel van gevraagd. Nou, belangrijk is ook om rekening te houden met de kennis en vaardigheden. Vaak zijn dit ook juist de mensen die meer moeite hebben met bijvoorbeeld lezen en schrijven. Dat zijn zo'n 2,5 miljoen mensen in Nederland. 1 op de 4 Nederlanders heeft beperkte gezondheidsvaardigheden. Dat betekent dat je best moeite hebt met het vinden van informatie over gezondheid. Het begrijpen van die informatie en vervolgens ook het toepassen in je eigen leven van die informatie. En we zien dat 18% van de Nederlanders moeite heeft of beperkte digitale vaardigheden heeft. Dus ook moeite heeft met het regelen van bijvoorbeeld online afspraken. En tegenwoordig is er ongelooflijk veel, wordt er op een digitale manier geregeld. Dit vraagt nogal wat van mensen. En dan zien we ook nog eens dat daarbij mensen die laaggeletterd zijn, die digitale vaardigheden, nou ja, de kans dat ze digitaal beperkt zijn ook 3 keer groter is. Ja, wat betekent dit nou eigenlijk allemaal als we naar de zorg kijken? Dit is mijn laatste dia. De hoofdboodschap is eigenlijk, tot nu toe, als je naar het bovenste plaatje kijkt, dat gaat over equality. De zorg is eigenlijk vooral ingericht op gelijkheid. Iedereen hetzelfde aanbieden, werken met protocollen en standaarden, zodat iedereen gelijke zorg kan ontvangen. Maar de effect daarvan is vaak dat mensen niet ontvangen wat ze nodig hebben. Dus wij streven naar een zorg vanuit het equity-principe, het onderste plaatje, waarin je dus meer rekening houdt met de verschillen die er zijn. De verschillen in vaardigheden,
de verschillen in de mate van stress die mensen in hun dagelijks leven ervaren, maar ook de verschillen in leefomstandigheden, waardoor mensen, nou ja, wel of niet bepaalde dingen kunnen regelen voor zichzelf. Equity is dus een belangrijk uitgangspunt als we willen werken aan het terugdringen van gezondheidsverschillen, zodat de zorg effectiever wordt. Ja, en vandaag gaan we het eigenlijk hebben over een heel goed voorbeeld van meer equity in de zorg, namelijk de persoonsgerichte en integrale zorg. En daar gaat mijn collega Hester meer over vertellen. Dankjewel Karen. Ik ga er inderdaad verder. Hoe kunnen we nou die equity in de zorg ook goed vormgeven? Nou, een van de mogelijkheden is de persoonsgerichte aanpak, de persoonsgerichte zorg. Het zegt eigenlijk van zichzelf al, hè, dat niet de ziekte maar de klacht of de klacht centraal staat, maar echt de persoon. Toch zien we dat dit in de praktijk vaak veel lastiger is dan we denken. Wij zeggen ook altijd, het is belangrijk, kijk naar de behoeften van de patiënt, waarin je ook rekening houdt met de vaardigheden en de mogelijkheden van de patiënt. Dus hou rekening met het taalniveau van de patiënt, maar ook de cultuur waar iemand vandaan komt. Hou rekening met welke omstandigheden leeft iemand. We hadden het net al gehoord over financiële problemen of veel stress. Dat alles maakt het belangrijk om te weten. Dus ken ook de context van je patiënt. Wil je eigenlijk goede persoonsgerichte zorg kunnen leveren? En eigenlijk is persoonsgerichte zorg voor iedereen heel erg belangrijk. Maar we zien zeker bij mensen die complexe problemen hebben of veel opeenstapeling van problemen en mensen met beperkte gezondheidsvaardigheden, dat het eigenlijk nog belangrijker is om daar rekening mee te houden en die persoonsgerichte aanpak te geven. Ik ga nu wat verder vertellen over ook het EMBOS-onderzoek dat ik doe bij het Radboud UMC in samenwerking met de HAN en met VAROS en een aantal zorggroepen. Daar kom ik straks nog wel even iets specifieker op wie dat allemaal zijn. Binnen het Radboud waren mijn collega's Erik Bischoff en Lena Rijmakers al heel erg bezig met het model rondom persoonsgerichte zorg en integraal werken. Waarbij ze ook eigenlijk de ketenzorg willen ontschotten en eigenlijk niet meer aparte ketens voor de chronische patiënten, maar één grote keten. Daar hebben ze een model voor ontwikkeld samen met de stakeholders, zorggroepen en ook andere mensen die er veel van af weten en uit de literatuur. Op dit moment zijn wij daarbij aangehaakt. Vanuit dit model is een pilot gedaan bij het Radboud UMC met 6 huisartspraktijken. VAROS heeft daarin meegekeken en patiënten eigenlijk bevraagd, maar ook de zorgverleners. Past dit model bij iedereen of moeten wij nog rekening houden met andere, misschien andere materialen of tools of meer scholing en training? We hebben als eerste gewoon wat behoeften opgehaald bij zowel de zorgverleners die meededen en de patiënten. Voordat we eigenlijk verder gingen met het inrichten van het EMBOS-onderzoek. Waaruit we merkten dat die persoonsgerichte aanpak eigenlijk voor iedereen heel erg positief werd ontvangen. Zowel voor de zorgverleners die eigenlijk wat meer werkplezier erdoor kregen. Maar ook de patiënten die zeiden ook van ik word veel meer gezien als mens. En ik durf ook wat meer te vragen. Dus dat waren al hele positieve signalen. Er waren ook een aantal aandachtspunten. Dat ze vaak toch nog tips kregen die te algemeen waren en toch niet helemaal op hun context of hun vaardigheidsniveau pasten. Dat er ook wat digitaal wat aan ze gevraagd werd, wat ook vaak toch wel lastig is voor heel veel mensen in Nederland. En dat gaf daardoor ook weer net iets meer stress van, ik moet eigenlijk iets invullen, maar ik weet het eigenlijk niet zo goed. Of er werd gewerkt bijvoorbeeld met een spinnenweb, wat ze niet helemaal begrepen. En daardoor eigenlijk de angst of de stress weer juist wat toenam. De zorgverleners die gaven ook aan, ik vind het soms ook wel lastig om alles uit te vragen, want er zijn eigenlijk best wel veel complexe problemen die naar boven komen. En hoe ga ik daar dan mee om? Ik kan niet alles in mijn eentje oplossen, maar hoe doe ik dat dan verder? Er is nog weinig netwerk, maar ook het herkennen van patiënten met deze complexe problemen, of het herkennen van laaggeletterdheid, of het herkennen van gezondheidsvaardigheden, was vaak ook nog wel best ingewikkeld voor ze. Dus wij zijn daar eigenlijk mee verder gegaan en hebben een aantal co-creatiesessies gehouden. Waarin we eigenlijk alles onder de loep hebben genomen van wat is goed aan deze methode of waar kunnen we nog wat verbeteringen in aanbrengen. Daar kwam eigenlijk uit dat bij de patiënten best wel veel behoefte was aan toch iets meer visuele ondersteuning. Daar kom ik zo nog even op wat dat geworden is. En bij de zorgverleners kwam eigenlijk naar voren van we zouden ook wel iets meer toch een training willen hebben over het herkennen. Maar ook hoe doen we dat met die complexe problemen? En wie kunnen we daarbij inschakelen? Welke hulp kan ik daarbij gebruiken? En hoe vorm ik zo'n netwerk?
In deze co-creatiesessie zaten een aantal huisartsen en praktijkondersteuners. En een aantal taalambassadeurs en ook als patiënt met een chronische aandoening. We hebben 3 sessies gedaan van ruim 2 uur, waarin we alles bekeken hebben door middel van plaatjes ook. Wat ook echt een hele leuke manier was om met elkaar gelijkwaardig over dit te praten. Als eerste hebben we eigenlijk een soort model, dat lag er al, maar we hebben het iets meer uitgebreid van hoe kan je... De patiënt moet eigenlijk weten waar die aan toe is. Dus dat zijn eigenlijk 7 stappen. Maar wat kan ook een zorgverlener hierin betekenen? Of waar kan die aandacht voor hebben? Welke tips hebben zij misschien nodig? Maar ook vanuit een zorggroep of vanuit een RAO. Waar kunnen jullie aan denken? Of waar kan je in ondersteunen voor jouw zorgverleners in jouw huisartsenpraktijken? Dat hebben we eigenlijk bij elkaar gezet. Hier kan je eigenlijk allemaal rekening mee houden. En voor de patiënt eigenlijk een kaart gemaakt, de achterkant, die zelf kunnen bekijken van... dit kan ik eigenlijk nu komende tijd verwachten in mijn consult over mijn chronische aandoening. We hebben samen met deze groep ook een gesprekskaart gemaakt. Hoe kan je nou dat brede gesprek voeren? We kwamen eigenlijk in de sessies wel erachter dat heel veel mensen toch niet zo goed weten... wat kan ik eigenlijk allemaal met mijn praktijk ondersteunen of met mijn huisarts bespreken? Kan ik het daar überhaupt over mijn financiële problemen hebben? Dus ook tijdens die sessie gingen er best wel wat ogen open van... ik kan dit dus allemaal bespreken. En de zorgverleners vinden het juist heel fijn om juist over deze onderwerpen te hebben... en niet alleen het medische stukje. Het kan ook wat structuur geven en... ook lastige onderwerpen wat makkelijker bespreekbaar te maken... doordat je een gesprekskaart op tafel hebt liggen. En eigenlijk kan je het over allemaal al deze onderwerpen hebben. Deze gesprekskaart en de training... die hebben we in het EMBOS-onderzoek samengevat. We hebben inmiddels een groot evaluatiestudie opgezet, een RCT... waarin 11 huisartspraktijken meedoen en uit 6 regio's... er doen 140 patiënten eigenlijk mee en 35 zorgverleners. Daarnaast hebben we ook nog 10 controlepraktijken. Dus we vergelijken het straks met wat zijn nou de uitkomsten van de patiënten die mee hebben gedaan in deze studie. En met de patiënten die gewoon de zorg krijgen zoals ze nu krijgen binnen de ketenzorg. En we hebben een aantal trainingen ontwikkeld, de e-learnings. De Hogeschool Arnhem-Nijmegen die heeft een bijeenkomst georganiseerd over interprofessioneel samenwerken. Hoe kijk je nou naar dat netwerk? Hoe bouw je dat op? En we volgen de patiënten een jaar lang. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat uitkomt. We zijn nu ongeveer halverwege, 3/4 van het onderzoek. Dus spannend wat er verder uit gaat komen. Wat willen we uiteindelijk gaan opleveren? In ieder geval een leidraad waarin je kan zeggen van hoe pak je nou dat aan, zo'n persoonsgerichte aanpak en integraal werken? Waar kan je aan denken? Welke bouwstenen kan je daarvoor gebruiken? Daarnaast zullen we ook hierover publiceren en houden we her en der presentaties. En verder willen we ook zeker de materialen die we nu hebben en de training ook verder gaan borgen binnen opleiding, binnen onderwijs. Maar ook kijken of we dat echt binnen de richtlijnen geborgd kunnen krijgen. Ik denk dat dit nu het belangrijkste was voor het EMBOS-onderzoek. Ja, dankjewel Hester van Bommel en Karen Hosper. Ik weet niet of er al vragen binnengekomen zijn of dat u nog een vraag heeft aan Hester of Karen. Ik zie een vraag voor Karen, denk ik. Hoe groot is het percentage van laag opgeleiden in Nederland? Meestal kijken we dan naar mensen met een opleidingsniveau tot mbo 1. En dan gaat het ongeveer om 25% van de inwoners in Nederland. Ja. En er stelt ook iemand een hele goede vraag aan Hester. Wat is het verschil met het spinnenweb van positieve gezondheid van Huber? Dat is inderdaad een hele goede vraag. Er werd in de pilot van Ketenzorg Ontketend veel gewerkt met een methode van positieve gezondheid. Dat is natuurlijk een hele goede methode om ook het brede gesprek te voeren. Maar wij merkten dat bij veel patiënten eigenlijk... toch een aantal termen gewoon te lastig zijn. Dus wanneer het gaat over kwaliteit van leven of over zingeving of ook het plaatje of ook het spinnenweb, dat het soms te abstract is. Dus dat mensen dan heel erg bezig zijn met het spinnenweb invullen, maar gewoon niet zo helemaal goed weten wat het nou eigenlijk betekent. Ja. En we merkten door het met meer visuele plaatjes dat het gesprek sneller op gang komt en een makkelijkere manier is om het brede gesprek te voeren. Ja. Dus bij het inzetten van instrumentarium is het altijd belangrijk om te kijken... is dit voor deze patiënt het juiste instrument om in te zetten eigenlijk? Ja, zeker. En zijn de
middelen die je ontwikkeld hebt, Hester, al beschikbaar? Kunnen mensen die al vinden op de site? De gesprekskaart, is die beschikbaar? De gesprekskaart staat inmiddels op onze website en ook het model wat ik al eerder liet zien. Het is alleen nog wel een PDF, dus het is nog niet dat wij dat al via een scheurblok of wat dan ook kunnen aanbieden. Daar zijn we wel nog mee bezig, maar omdat ook de evaluatiestudie nog loopt, kan het ook zijn dat er misschien nog wel een plaatje bij komt of een plaatje afgaat. Dus dat gaan we straks allemaal analyseren. Blijft die zo of komt er nog een kleine verandering? Ja, want je bent nog bezig met je onderzoek. Ja. En de resultaten kunnen nog leiden tot aanpassingen. Zeker, ja. Dank jullie wel. Oh, ik zie nog een vraag. Dat sluit hier eigenlijk ook wel een beetje op aan. Wordt het model van het Radboud UMC, dus wat je ontwikkeld hebt, Hester, landelijk uitgerold? Hoe gaat het straks verder? Wordt ketenzorg dan anders ingericht? Moeilijke vraag. Een hele moeilijke vraag. Dat kan ik ook niet in mijn eentje nu beantwoorden. Ketenzorg ontketend is waar ik in het begin over sprak van mijn collega Lena Ruimakers en Erik Bischoff. Die zijn daar heel erg aan het kijken. En ik ben met dit stukje vooral bezig. Wij gaan straks wel inderdaad samen kijken van hoe kunnen we dit met elkaar gaan implementeren. Dus dat er één nieuw model komt te liggen. Ja. Ja. En het is nu net iets te vroeg omdat we nog geen analyses hebben kunnen doen. En is nog een vraag, zie ik, welke oorzaken zouden er kunnen zijn? Of is het eigenlijk zo dat chronische stress in de samenleving toeneemt? Dat is eigenlijk de eerste vraag. Weet je daar of er echt sprake is van een toename, dat kan ik niet precies zeggen. Maar ik kan me wel voorstellen, we leven in best wel onrustige tijd. En er gebeurt ongelooflijk veel om ons heen. De bestaanszekerheid staat onder druk van veel mensen. We hebben corona gehad. Allemaal ontwikkelingen die leiden tot veel onzekerheid bij mensen. En onzekerheid leidt vaak tot meer stress. Ja. Dank jullie wel. Nog een vraag. Nog één laatste vraag. Hoe kijken de zorgverzekeraars naar de tussentijdse resultaten? Zijn die al gedeeld met zorgverzekeraars, Hester? We hebben nog niet heel veel tussentijdse resultaten, maar de zorgverzekeraars zijn er wel bij betrokken. En die luisteren ook steeds mee. Dus eens in de zoveel tijd hebben we met hen ook een gesprek over de voortgang. Ze zijn ook wel heel erg nieuwsgierig daarnaar. Maar zoals ik al zei, we hebben nog niet echt de resultaten. Dus ze kijken aandachtig mee. Dat is op hoe het nu is. Ja. Ja. Dus dat is nog even spannend hoe dat uit gaat pakken. Natuurlijk ook naar de financiering straks. Zeker, ja. Ja. Dankjewel. Dank voor alle interessante vragen ook. Blijf vooral vragen stellen. Het is steeds zoeken of we die allemaal kunnen beantwoorden. Maar dank voor meedenken. En dan gaan we nu het gesprek, de eerste gespreksronde in. Misschien worden daarin ook een aantal van uw vragen al beantwoord. En ik ga heel graag in gesprek met Rob Weijers. Hij is taalambassadeur en hij vertegenwoordigt het patiëntenperspectief hier ook aan tafel. En met Joyce Suikerbuik. Dus ik wil jullie uitnodigen om plaats te nemen. En Joyce Suikerbuik is coördinator van een regionale huisartsengroep in Bergen op Zoom. Dus we hebben nu eigenlijk de twee perspectieven aan tafel. Met Rob ga ik als eerste in gesprek over wat het betekent eigenlijk om met chronische stress te leven. En wat dat ook kan betekenen voor je gezondheid en voor je contact met de huisarts. En met Joyce ga ik in gesprek. Hoe kan je eigenlijk als zorggroep faciliteren dat goede gesprek, dat brede gesprek, die aandacht voor die sociale omstandigheden in de huisartspraktijk ondersteund wordt? Hoe kan je dat faciliteren en hoe... Joyce heeft ook een hele expliciete visie daarop. Dus daar gaan we zo meteen met elkaar over praten. Maar eerst even Rob, welkom. Dank je. Heel fijn dat je er bent. Ja. En dat je ervaringen als patiënt ook met ons wilt delen. Wil je iets over jezelf vertellen? Veel mensen denken dat in Nederland iedereen goed kan lezen en schrijven. Als je in Nederland bent opgegroeid, dan kom je goed geletterd van school. Dat is bij jou niet het geval geweest. Nee, dat klopt. Hoe komt dat zo? Ja, ik kon vroeg op school niet meekomen en aan je lot overgelaten. En op een gegeven moment, je wordt steeds ouder. En op mijn 12e ben ik vroeger wel bij een huisarts om hulp gaan vragen. Maar toen was die aandacht niet, wie er nu is. Dus ik werd een beetje aan mijn lot overgelaten naar maatschappelijk werk. Ze wisten allemaal niet, wat moeten we met die Rob aan?
Dus toen heb ik ook besloten om het nooit tegen niemand meer te vertellen. Dus ik heb het 45 jaar verborgen gehouden. Tot het moment dat ik naar een andere huisarts ging, wie ik tegenwoordig had. En ja. Die wist wel de weg om me heen te helpen. Ja, daar komen we zo op terug. Ja, want ja. Je bent ook taalambassadeur. Ja, klopt. Ja. Wat is dat, een taalambassadeur? Taalambassadeur is vaak, je bezoekt huisartsenpraktijken, ziekenhuizen. Ja, je laat zien als ambassadeur waar je op het gebied van gezondheid tegen een gigantische muur oploopt. Want je weet de weg niet te vinden. Maar vind je hem, dan weet je nog niet hoe je daarmee om moet gaan. Want je kunt niet lezen en schrijven. En dan wordt er vaak gezegd, digitaal dit, digitaal dat. Maar dan gaat voor ons die deur steeds verder dicht. Dan zijn we machteloos. Ja, dus jij geeft voorlichting? Voorlichting op al het gebied van, ja, voor de gezondheid, dat het makkelijker wordt. Ook vaak, als ik vroeger wel eens bij een huisarts kwam, dan lag er heel veel papieren. Maar wat de huisarts zei, kwam niet binnen. Als ik buiten was, wist ik niet wat er verteld was. Nee. En als ik nu bij een huisarts kom en ik zie zijn placemetten liggen, zijn plaatjes, dat geven mij een heel veel rust. Ja. Want dan kan ik via die plaatjes, kan ik mijn tekst of ook dingen beter begrijpen. Ja. En jij hebt meegedacht met deze gesprekskaart, met de ontwikkeling daarvan. Ja. Wat nog even terug naar waar liep jij in de zorg tegenaan? Doordat je moeite hebt met lezen en schrijven en je hebt het een en ander aan gezondheidsklachten. Ja, ik denk als we daarvoor gaan zitten, nou, dan denk ik dat we morgen vroeg nog hier zitten. Dus dat is niet de bedoeling. Maar gigantisch veel. Ik wist echt niet hoe ik ermee om moet gaan. Maar ik verwijt de klachten die ik heb op het gebied van hartklachten, suik, alles. Je kon er niet mee omgaan. Ja, ik verwijt het zeker 80% doordat je 24 uur per dag onder spanning stond. Ja. Je gaat ermee naar bed, je staat hem op. Want stel je voor, als je niet kunt lezen en schrijven, de weg vinden alleen al van A naar B te vinden. Ja, dat is voor ons. Ja, het is net of je blind bent. Ik dacht vroeger altijd, was ik maar blind, dan hoef ik tegen niemand te zeggen, ik kan niet lezen en schrijven. Blind zijn is veel erger dan niet, joh. Maar ik bedoel maar als voorbeeld. Omdat het zoveel stress geeft. Het had zoveel impact op mijn leven. En ik verwijt ook alle klachten die ik heb, ja, toch zeker 100%. En door je altijd maar 24 uur per dag onder die spanning stond. Ja. En hoe, want je vertelde net in het contact met een nieuwe huisarts of een verandering van huisarts, is toch die moeite hebben met lezen en schrijven, wat voor jou eigenlijk een groot geheim was, aan de orde gesteld door die huisarts. Hoe is dat gegaan? Ja, ik weet dat ik een huisarts had en daar ging ik toen vragen. Ja, met knikkende knieën, ik voel me steeds schuldiger. En ik wou die drempel over, die drempel was zo hoog. En ja, ik toch daar naartoe, nou mag je rustig weten, zijn de nodige traantjes gevallen. En ik vertelde, ja, dat ik niet kon lezen en schrijven. Eerst een stand zit hij, jij niet lezen en schrijven. Het was ook nog een dokter in opleiding waar ik bij terecht kwam. We moesten nog lachen, want hij heette ook nog dokter Pannenkoek. Dus dat vergeet ik nooit. Maar ik, ja, die dokter en mijn eigen huisarts, die hebben mij over die drempel geholpen met de hulp van mijn vrouw. En vanaf die tijd, ja, is niet aan mensen uit te leggen, heb ik een heel ander leven gekregen. Dat is bijna niet uit te leggen. Dus een wereld voor je opengegaan. Ja, die wereld gigantisch overgaan. Door je ook durft te laten zien wie je werkelijk bent. Ja. En durf ook het woordje hulp vragen. Dat is heel belangrijk. Ja. En dat heeft die huisarts voor je betekend? Ja, die huisarts heeft voor mij die deuren geopend dat ik bij deze maatschappij mag horen. En daar ben ik hem echt eeuwig dankbaar voor. Ja, geweldig natuurlijk. Dokter Pannenkoek. Ja, en mijn huisarts, die zijn ik er heel dankbaar voor. En nu heb jij meegewerkt met de ontwikkeling van die gesprekskaart. Ja. Wat is het belang voor jou als patiënt? Wat is belangrijk aan de inzet van zo'n gesprekskaart? Waarom krijg je dan bij de huisarts een ander gesprek met de? Ja, ik vind het zo fijn dat ik hier aan meegewerkt heb. Ik niet alleen, maar met meerdere ambassadeurs. Een hele grote groep ambassadeurs zijn plaatjes gericht. Ja. Dus als ik een plaatje zie, dat heb ik met Hester en met de hele groep getest, dan kan ik vaak al, dan hoef ik die moeilijke tekst niet te lezen, dan kan ik al vertellen door het plaatje wat ze bedoelen. Ja. En dan doe ik vaak die combinatie. Dan hoef je die moeilijke tekst niet te lezen. Dan kun je ook tegen een dokter aanwijzen. Kijk, ik neem maar even een voorbeeld met nuchter zijn. Dan denken wij nuchter, ja, maar ik drink toch geen alcohol? Nee, nuchter wil zeggen, je mag morgen niet eten, want je moet geopereerd worden. Ja. En dat zijn maar kleine voorbeelden, maar wel heel belangrijk voor die doelgroep. Maar niet alleen voor laaggeletterden, maar ook heel veel mensen van
oudere mensen, maar ook mensen van buitenlandse afkomst. Het is niet die 2,5 miljoen laaggeletterden. Die doelgroep is veel groter wie je helpt. Ja, en het is al een grote groep, 2,5 miljoen mensen die moeite hebben met lezen en schrijven. Ja. Maar nog meer mensen, zeg je eigenlijk, voor wie die baat hebben bij het inzetten van plaatjes op het spreekuur. Ja, dat ik beeldmateriaal. Ik persoonlijk word er heel blij van. En ik denk heel veel mensen, dan kan er misschien wel eens gezegd worden, die plaatjes zijn kinderlijk. Nee, het belangrijkste is dat de patiënt buiten komt en waar het over gaat. Ja. Niet dat ik terugdenk als vroeger, wat heeft die dokter nou gezegd? Ja. En dit geeft heel veel rust. Ja. Het geeft jou steun bij het vertellen van jouw verhaal, bij het delen van wat belangrijk is in de spreekkamer. Klopt. Dank je wel. Dank je wel voor het delen van je verhaal. Ik kijk even. Er is één vraag binnengekomen voor jou, Rob. Wat maakt dat je als patiënt gehoord voelde door die nieuwe huisarts? Wat heeft die nieuwe huisarts anders gedaan in de spreekkamer? Die huisarts heeft toch het vertrouwen van mij gewonnen. Vaak is het als een laaggeletterde huisarts niet vertrouwd of wie ook. Wij kunnen binnen een seconde iets bedenken dat ze er nooit achter komen. Ja. En op een gegeven moment, dan is een huisarts heel belangrijk. Ik geef ook vaak wel eens als ambassadeurs een tip, ook aan alle huisartsen. Probeer nu standaard op de brieven te zetten, vooral bij nieuwe patiënten. Onderaan de brief, hebt u moeite met lezen en schrijven? Ja of nee? Maak daar een standaard brief van. Ja. Dan weet een huisarts, Rob komt morgen. Rob heeft iets meer tijd nodig en hij heeft moeite met lezen en schrijven. Het kost misschien een paar minuten, maar daarna levert het toch heel veel geld op. Ja. Want dan hoef ik niet 3 of 4 keer terug bij de huisarts. Ja, ja, ja. En ik weet hoe ik mijn medicijnen in moet nemen. Dus het gaat om de relatie met de huisarts ja. en eigenlijk het normaliseren van het probleem. Klopt. Want heel veel mensen hebben moeite met lezen en schrijven. Ja. En als patiënt denk je vaak dat je de enige bent. Klopt, ja. En nu dat ik toch die stap heb genomen, het is vaak niet uit te leggen, maar ik kan nu omgaan met mijn gezondheid. Ja. En ik durf om hulp te vragen aan de huisarts, wat ik vroeger nooit deed. Ja, dankjewel. Ja, graag gedaan. We gaan verder in het gesprek met Joyce. Welkom. Dankjewel. Joyce Suikerbuik, jij bent manager van huisartsengroep Eendracht in Bergen op Zoom. En omstreken. Ja. Wat doe je als manager van een huisartsengroep? Ja, dus ik wil inderdaad even terug naar de basis. En dat is dat onze dokters en POH's vanuit de huisartsengroep Eendracht sterk de behoefte hadden om eens naar hun eigen werk te reflecteren. Hè? Ja. Omdat daarom ben ik blij dat we samen hier zitten. Ja. Omdat het ons steeds vaker opvalt dat ondanks alle effort die de patiënt, de huisarts, de praktijkmedewerkers doen, dat het niet altijd leidt tot het gewenste resultaat. Ja. En even heel concreet voor de mensen thuis. Wij onderscheiden 2 groepen, tussen aanhalingstekens. En dat is, de ene groep is degene die je toch heel vaak terugziet op spreekuur. Waarvan je denkt als huisarts of als praktijkmedewerker, ik heb het verteld, ik heb het uitgelegd. Ja. Maar wat blijkt dus toch dat het niet altijd aangekomen is. Dat is de ene groep. En de andere groep, en dat zien we denk ik vooral als het gaat om de chronische zorg. Hè, dus de chronische zorg betekent diabetes, hart- en vaatziekte, longziekte. Is dat de POH's vooral aangeven van, we zien dat de patiënt echt wel het best doet om lifestyle te veranderen. Maar dat het niet lukt. Ja. Hè, door allerlei omstandigheden, maar we komen er niet goed achter waarom. En dat was voor ons wel de basis om onze missie, visie en onze doelstellingen aan te passen naar persoonsgerichte zorg. Ja. Nou, we zijn mogen starten in samenwerking met Faros met Embos onderzoek. En dat was voor ons de basis om toch anders te gaan werken. Ja. En die zorg anders in te gaan richten. En de urgentie kwam vanuit de constatering, wij kunnen niet voldoende betekenen voor grote groepen patiënten. Ja. En daarnaast was de vraag van, kunnen we stoppen met vinken om te vinken? Hè? Dus we zijn natuurlijk afgelopen 18 jaar zijn we de chronische zorg zijn we heel erg geprotocoleerd gaan aanbieden. Ik denk dat het ook goed is, hè, dat we weten wat er verwacht wordt bij een diabetes qua zorg en de gezondheid. Ja. Maar we zagen op een gegeven moment dat het meer een doelstelling op zich aan het worden was. En er was een ernstige behoefte aan om de procesindicatoren wat meer op de achtergrond te zetten. En uiteindelijk het brede gesprek te mogen voeren met de patiënt. Dus toch een meer persoonsgerichte aanpak. Ja.
En jij bent ingestapt in het onderzoek eigenlijk. Je bent met je praktijken. Ja. En jullie zijn gaan werken met die gesprekskaart en getraind geweest. Wat is eigenlijk de belangrijkste verandering geweest in de manier van werken voor de professionals in de praktijk? Nou, het is een combinatie van diverse factoren. We zijn nu inmiddels bijna anderhalf jaar onderweg, ook in het kader van het onderzoek. Kennis. We weten allemaal, denk ik, vanuit onze opleidingen, de holistische benadering, positieve gezondheid. We hebben het allemaal geleerd, maar uiteindelijk de toepassing, dat is het tweede in alle hectiek die iedere huisartspraktijk heeft momenteel. Kennis is belangrijk, denk ik, om meer achtergrondinformatie te weten en ook te snappen dat hetgeen wat je vertelt als zorgverlener, dat het niet altijd zo begrepen wordt. Ja. We zijn met de gesprekskaart aan de gang gegaan, tenminste de 10 interventiepraktijken. 5 praktijken moesten helaas als controlepraktijk nog even door, om uiteindelijk het onderzoek te kunnen duiden. En ten derde is voor ons belangrijk dat je samenwerkt met het netwerk om je heen. Ja. Want op het moment dat iemand op het plaatje aanwijst van, goh, ik heb geldzorgen. Ja, dat is niet aan de huisarts of aan de POH vaak om oplossingen aan te reiken. Ja. Maar kan uiteindelijk wel hulp bieden richting een collega. Hopelijk in het netwerk die daar ondersteuning kan bieden. Dus de verbinding zoeken met het sociale domein voor de problemen die spelen op het sociale vlak. Ja. En wat is de meerwaarde voor de patiënt geweest uiteindelijk? Wat is wij, die nu? Wat zie je? We gaan dat ook, denk ik, aantonen met het onderzoek. Maar wat we nu horen van de interventiepraktijken is dat patiënten het ervaren als iemand heeft is tijd voor mij. Hè? Ja. En dat we hebben vooral de patiënten uitgenodigd voor het onderzoek die vooral heel erg hun best doen, maar vaak niet verder komen. Hè? Dus en niet verder komen wil zeggen dat de waardes blijven hoog. Men heeft last van overgewicht. Maar we zien wel dat iemand best doet, maar dat het niet vooruit komt. En het is al een soort van vaak een verlichting dat je kunt zeggen, hoe gaat het nu met je? Die eerste vraag al te stellen. En waar wil je het over hebben vandaag? Nou, daar hebben we gelukkig de gesprekskaart met plaatjes voor. Hè, om mensen daarin onderweg te helpen. Niet alleen de patiënt, maar ook de praktijkondersteuner. Ja. Want ook voor de praktijkondersteuner is het wel een hele verandering. Ja. Van ik hoef niet meer mijn lijstjes in te vullen, maar ik mag een gesprek voeren met de patiënt. En welk gesprek voer ik dan? Ja, precies. En wat, als daar dus uitkomt inderdaad, dat er bijvoorbeeld schuldenproblematiek is of relatieproblemen of hoe ga ik dat dan weer Moet ik dat aanvangen? Dan oplossen als praktijkondersteuner? Precies. We zijn gewend om het moet eigenlijk binnen 10 minuten opgelost zijn in de huisartsenzorg. Ja. Het blijkt ook dat dat dus niet kan. Nee. Hè? Maar hoe ga je dan uiteindelijk wel samen verder aan de slag? Ja. Komt die samenwerking met het netwerk komt in ronde 2 ook nog aan de orde. Ja. Dus ik wil nog even terug naar jouw rol eigenlijk als manager van zo'n huisartsengroep. Wat zijn naar jouw idee belangrijke randvoorwaarden in het faciliteren van dat goede gesprek? Dus je hebt een hele duidelijke visie. Ja. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Ja. Wat zie je nog meer? Is meer tijd voor de patiënt een hulpmiddel om dit op gang te brengen? Absoluut, ja. Nou, ik denk dat we moeten starten bij de noodzaak. Hè? En de noodzaak is om vanuit je eigen perspectief als huispraktijk te zeggen van, goh, het klopt inderdaad dat er best wel een relatief grote groep is waarvan ik ervaar dat ik niet de juiste aansluiting heb. Ja. Daar begint het mee, want wij kunnen van alles nog wat verzinnen als zorggroepen of als regio-organisaties. Maar uiteindelijk is het belang dat wij de huisartspraktijken zo goed mogelijk helpen en ondersteunen. Dus daar begint het mee van, zie je de noodzaak ook om het brede gesprek te voeren om iemand uiteindelijk een stapje verder te kunnen helpen. Verder, wat ik net zei, je hebt wel bepaalde kennis en inzichten nodig om dit te kunnen gaan doen. Ja. Ja. Dus die reik je aan, die worden je aangereikt eigenlijk ook vanuit het onderzoek door mee te doen als pilotpraktijk. Ja. Nou ja, Faris heeft daar voor ons een heel belangrijk aandeel in gehad. Omdat je weet het ergens in de verte wel, dat er gezondheidsverschillen zijn. Maar je bent er niet dagelijks mee bezig. Ja. En als je start met de werkwijze die we vanuit Embos doen, ben je dus wel dagelijks bezig om je bewust te zijn dat je aansluit bij het gesprek die je met de patiënt voert. Ja,
En EMBOS is de titel van het onderzoeksproject. Ja. En in die context heb je eigenlijk van alles aangereikt gekregen. Ja. Dankjewel. Ik ga even kijken over vragen. Er is een vraag. De patiënt is positief dat er meer tijd is. Maar krijgt de professional ook meer tijd? En dat wordt gevraagd door iemand die zelf praktijkondersteuner is. Nou, in ons geval, qua onderzoek, hebben we eigenlijk de tijd even losgelaten. En dat is natuurlijk, ik denk dat meer tijd voor de patiënt kwam uiteindelijk bij aanvang van het onderzoek. Ja. Daar zijn we heel erg blij mee dat en zo en meer is. Tijd voor de patiënt is een titel waaronder je subsidie kan aanvragen. Hè? Dat is een beleidstitel eigenlijk. Iedere praktijk mag in principe in Nederland de module meer tijd voor de patiënt aanvragen. Precies, ja. En het is natuurlijk afhankelijk van waar de behoefte ligt om veranderingen in je praktijkvoering te kunnen doen. Maar je zegt, je hebt de tijd losgelaten. Wij hebben dus, zeker in dit onderzoek, hebben we de tijd losgelaten. En vinden het veel belangrijker dat er een goed gesprek op gang komt. Ja. En ja, dat gemiddeld gezien denk ik dat het ongeveer een uur was, zeker bij aanvang, om het gesprek te voeren. Nou, dan hoor ik waarschijnlijk de mensen thuis denken, ja, maar die tijd hebben we niet. Nee. Je kunt er ook anders naar kijken. Hè? Op het moment dat je 4 keer per jaar een diabetes ziet, waarvan je niet het gevoel en het idee hebt dat je aansluiting hebt, is het dan zinvol? Is het goed besteden tijd? Precies, ja. En daarvan hebben wij gezegd, we hebben liever dat je langer de tijd neemt om dan vanuit het brede gesprek te kijken van waar ligt nou daadwerkelijk een behoefte en waar is eventueel ondersteuning in gewenst. Dan is misschien de totaaltijd is evenveel. Ja. Maar je doet het vanuit een andere hoek, doe je het benaderen. Ja. Ja. En je start met het loslaten van de tijd in het vertrouwen dat dat op termijn winst gaat opleveren. Ja. Of precies. Gezondheidswinst in ieder geval. Precies. Maar wellicht ook tijdswinst. Ja. Ik zie ook een vraag staan, wordt er geselecteerd, ik weet niet of jij dat weet Joyce, wordt er geselecteerd op welke patiënten deze interventie ontvangen? Welke groepen patiënten worden geïncludeerd? Ja, nou, ik kijk heel even naar Hester. We hebben daar niet per se heel erg op geselecteerd. We hebben wel gesteld van, nou, er zijn een aantal groepen in de huisartspraktijk, wat ik net al zei, waarvan je zegt van, ik zou daar gewoon wel wat meer mee willen doen. Ja. En die zijn vooral uitgenodigd om mee te doen met de persoonsgerichte zorg. Ja. Dus patiënten waarbij de inschatting van de professional was. Deze patiënt krijgt nu niet wat hij nodig heeft. Ja. En als ik hem includeer, krijgt hij dat misschien wel. Precies. Ja. Dankjewel. Even kijken. Ja, er zit een hele mooie vraag bij. Maar die wil ik even bewaren, want die kunnen we in de tweede ronde heel goed beantwoorden. Want ik ga, ik ga afscheid nemen van Rob. Ja. En ik ga huisarts Jolande van der Velde. Nee, niet huisarts Jolande van der Velde. Ik ga Hesse van Bommel nog een keer aan tafel uitnodigen. En welzijnscoach Marianne Bijman. En dan gaan we inderdaad in gesprek over een vraag die ik zie staan. Wat vinden zorgverleners lastig in deze verandering? Welkom aan tafel. Eerst even naar Hester, nogmaals, want jij hebt onderzoek gedaan en in dat kader ook zijn er casuïstiekbesprekingen gehouden waarin je eigenlijk een beeld hebt gekregen van de ervaringen van professionals met het werken met dit gespreksmodel. Dus wat hebben zij geleerd, wat vonden zij lastig, wat komen zij tegen bij het gebruiken van zo'n nieuw model, bij die verandering, ook in het samenwerken met het sociaal domein. Is het makkelijk voor professionals? Nou, dat wisselt zeg maar voor de een iets makkelijker dan voor de ander. En dat is ook helemaal niet erg. Het vraagt natuurlijk ook een soort andere werkwijze. En zeker voor praktijkondersteuners die vaak protocolair worden opgeleid of vinkjes moeten zetten. Wat Joyce ook al aan het begin zei. Is dit even een andere manier, zeg maar. En moet je ook, je moet het eigenlijk gewoon gaan doen. En dan toch jezelf eigen maken wat past bij jou. Ja. Ja. Hoe gebruiken de professionals de kaart? Kun je daar wat over vertellen? En hij ligt hier op tafel en je hebt hem natuurlijk ook in de PowerPoint laten zien. Ik ga hem nog even laten zien. Even mooie plaatjes. Hij wordt we hebben gevraagd van gebruik het in je consult met je patiënt. Leg hem gewoon op tafel. Dus hij moet niet ergens uit een laadje komen, maar hij moet er eigenlijk gewoon al liggen. En je kan hem natuurlijk bij iedereen gebruiken. Het hoeft niet alleen bij patiënten die moeite hebben met lezen of schrijven of
alleen bij patiënten waarvan je denkt, hey, ik kom niet verder. Soms is het goed om iets gewoon op tafel te hebben liggen. Ja. En dat horen we ook wel terug. We hebben casuïstiekbespreking gedaan samen met een huisarts als trainer. We hebben alle zorgverleners die meedoen met het EMBOS-onderzoek, hebben naar 4 tot 6 maanden gevraagd van, goh, waar loop je tegenaan? Heb je van ons nog tips nodig? Of wisselen ook met elkaar uit. Van elkaar kan je natuurlijk heel veel leren. Daar kwamen heel veel verschillende, maar ook hele mooie en ook ja, interessante casussen eigenlijk al wel naar voren. Want wat heeft het bijvoorbeeld opgeleverd? Heb je daar een voorbeeld van? Veel praktijkondersteuners zeiden ook van ja, er komt veel meer naar boven in een gesprek dan dat ik normaal heb. Helaas ook heel veel rondom financiële problemen die ineens inzichtelijk werden. Er was een wat jongere huisarts, zij zei ook van ja, mij geeft het ook een soort structuur aan mijn gesprek. En dit ging ook over patiënten met complexe problemen. En ze zei, doordat ik nu die domeinen afga en met deze plaatjes, krijg ik het ook wat beter inzichtelijk, maar ook voor mezelf geordend. Dus op die manier werd het ook gebruikt. Je praat niet in het wilde weg, maar je hebt een soort kader voor je precies. Op tafel liggen. Ja, een aantal POH's zeiden ook van, ja, mensen beginnen ineens gewoon van alles te vertellen. We gaan niet beginnen met waardes. En dat wil men ook wel graag weten natuurlijk. Ja. Maar ze beginnen al van zichzelf te vertellen van, goh, hier heb ik last van. Of dit zit me dwars. Een POH gaf aan, een patiënt met een vluchtgeschiedenis uit Afghanistan. Die heeft heel veel stress daardoor gekregen. Mocht uiteindelijk blijven door het generaal pardon. Maar dat was lang heel lang onduidelijk voor diegene. De POH heeft al 11 jaar in behandeling. En de diabetes, dat schommelt steeds. Nu kon ze het ook veel beter plaatsen. Want die dame heeft nog steeds heel veel last van stress. Ja. En ze zei, ja, ik wist dat gewoon niet. Maar door die gesprekskaart komt dat naar buiten. Iemand anders had een mooi voorbeeld over een angststoornis bij een jonge diabetespatiënt. Een beetje hetzelfde verhaal. Ook heel erg aan het schommelen. En daar kwam eigenlijk uit dat de jongen zei van ja, ik durf eigenlijk niet zo heel veel. En dat kwam naar voren doordat er eigenlijk geen sociaal vangnet was. Of dat hij weinig interactie heeft met zijn leeftijdsgenoten. Ja. En toen vroeg zij daarop door en dan komt dit naar boven. En het is niet dat je dat inderdaad gelijk kan oplossen. Nee. Maar het maakt wel dat je daar wel iets meer in je behandeling rekening mee kan houden. Ja. Ja. Alle problemen op tafel dan? Zeker. Maar dan? Ja. Dat is best een ingewikkelde en dat is ook iets wat niet zomaar is gedaan. In de ene praktijk zag je, er is al iets meer netwerk dan in de andere praktijk of in de regio. Dat verschilt eigenlijk best wel in het land. De een zei, nou, ik kan gewoon makkelijk doorverwijzen. We hebben hier een leefstijlloket of we hebben hier een gezondheidsmakelaar in huis. Daar kan ik het makkelijk naartoe verwijzen. Ja. Maar niet iedereen heeft dat. Nee, dus niet dat is wel iets. In de praktijk is dat. Ja. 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 Joyce. Herken jij dit beeld uit de praktijk van de huisarts, de praktijkondersteuner, dat het eigenlijk even wennen is om met zo'n kaart te werken, dat het ook het een en ander oplevert en dan dat vervolgens de vraag is, wat doe je ermee? Herken je dat uit jouw praktijk zeker, ook terug? Zeker, zeker. Nou, bij aanvang was het al van, ja, maar daar, ik ken mijn patiënt en ik weet echt wel wie ik tegenover me heb zitten. Ja. Dus dat heb ik niet nodig. Hè? Nee. Dat is natuurlijk, en dat is een automatische reactie die we snappen. Daarom was het ook heel zinnig, hè, dat we dit heel gestructureerd hebben aangeboden de afgelopen periode. Maar vervolgens in de loop van de tijd zag je toch wel dat er steeds meer mensen daarmee gingen werken. Hè? Je werd natuurlijk. Op het moment dat we weer terugkwamen bij elkaar, van goh, lukt het, hè, om te werken met de gesprekskaart? Het is ook een stukje angst, hè, want ja, ik ben geprotocoleerd opgeleid. Ja. Of dat huis zegt, ja, maar ik heb maar 10 minuten, dus ik gooi me snel aan de kant, want dan kan ik snel weer door naar de volgende. Om dan vervolgens een paar dagen later of enkele weken later weer dezelfde patiënt met dezelfde hulpvraag terug te zien. Ja. Dus het heeft tijd nodig, hè, om hiermee te werken. Maar je ziet uiteindelijk wel dat het toch wel behoorlijk tot resultaten leidt. En, ja. En vooral vanuit de beelden. Ik denk dat het heel goed is dat dit zo ontwikkeld is. Ik denk dat het voor iedereen prettig is om beelden te kunnen zien. Om je hulpvraag uiteindelijk om te zetten naar een goede vraag. Ja. En ik denk niet per se een bepaalde groep moet zijn. Ik denk dat het voor alle patiënten helpend kan zijn. Ja. Als je ook mensen met burn-out klachten, die ontzettend zoekende zijn van, ja, ik heb burn-out klachten, maar ik weet niet waar het vandaan komt. Nee. Kun je ook de gesprekskaart goed hanteren. Ja. Ja. En heb je wat vind je het mooiste voorbeeld van wat er is gebeurd? Of heb je
Ja, wat vind je, waar ben je echt waarvan je denkt, kijk eens wat hier gebeurt, dit, hier ben ik trots op. Ja, nou, een van de POH's die was hier ook mee gestart. Een patiënt gevraagd om mee te doen met het onderzoek van, goh, belangrijk dat we voldoende patiënten hebben om te laten zien, aan te tonen dat persoonsgerichte zorg, dat dat best wel een goede weg zou kunnen zijn voor de toekomst. Dat was een patiënt die ze al 18 jaar als POH zag, daarvoor. Al heel lang in, als patiënt kon, toen ze nog doktersassistent was. Dus dacht dat ze de patiënt goed kon. Is aan de slag gegaan met de gesprekskaart. En na heel veel twijfel, het was een diabetes die niet in te stellen raakte. Al jaren, jaar in jaar uit. Een ontzettend aardige mevrouw. Maar ze kwam niet veel verder. Nee. En uiteindelijk is... al twijfelend heeft de patiënt toch is de drempel overgegaan en heeft verteld van, nou, ik slaap echt ontzettend slecht. God, wil je er wat meer over vertellen? En nou ja, een heel lang verhaal kort bleek dus dat deze mevrouw al een half jaar niet meer in haar eigen bed had gelegen. En dat één te maken met het feit dat ze dat de veren door de matras heen kwamen. En twee, en nou ja, dat was voor de POH wel echt een eye-opener. Ze had inmiddels haar woonhuis zo volgebouwd met spullen, dat ze dus zelfs niet meer in haar slaapkamer kon komen. Dus ze sliep al een half jaar lang op de bank. En hoe is de praktijkondersteuner daar achter gekomen? Middels het toch de gesprekskaart, het open gesprek te voeren, het brede gesprek te voeren, een stukje vertrouwen. Ja. Ook te geven van, je mag het met me bespreken. Alles wat hier verteld wordt, blijft tussen ons. Hè? Ja. En uiteindelijk, en dat is wel prettig als je dan een goed netwerk om je heen hebt, is ze met deze hulpvraag naar onze collega's van welzijn gegaan. Ja. En samen zijn ze aan de slag gegaan met deze specifieke hulpvraag. Ja. En het gaat stapje bij beetje steeds beter met deze mevrouw. Ja. Ja, geweldig resultaat natuurlijk. Ja. Heel bevredigend voor alle betrokkenen, ook voor de professional, om eindelijk eens iets te kunnen betekenen. Dat is enerzijds, maar anderzijds is het wel zo dat de POH ook aangaf, ze zei, god, nou ben ik zoveel jaren, doe ik mijn best. Hè? Want dat is het, hè? We doen allemaal ons best, denk ik, om goede zorg te leveren. Ja. Ze zegt, maar het heeft niet aangesloten bij de behoefte die er op dat moment was. Nee. En dus het geeft haar wel heel veel voldoening, merken wij. Ja. Dat merk ik ook vanuit het onderzoek, dat de POH's praktijkondersteuners veel meer werkplezier ervaren. Ja. Door de vinkjes los te laten en een breder gesprek te kunnen voeren. Maar anderzijds zei ze, ik had het al veel eerder moeten doen. Ja. Dus dat is wel de keerzijde die... maar aan de andere kant, we zijn nu op dat punt geraakt. Precies, geraakt. Super stoer om zo'n verandering in te gaan en het aan te gaan. Precies. Ook. Want iedere verandering is moeilijk. Ja, precies. Dankjewel. En een mooi bruggetje naar Marianne Bijman. Ook aan tafel geschoven, welzijnscoach. Hoe ziet jouw werkdag eruit als welzijnscoach? Mijn werkdag als welzijnscoach. Ik ben zelf in dienst van maatschappelijk werk, welzijnswerk, Berg op Zoom Roosendaal omgeving. Ja. En deels gestationeerd bij de huisartsenpraktijk. Hoe ziet mijn werkdag eruit? Neem een donderdag. Heb ik bijvoorbeeld het eerste dagdeel. Ben ik fysiek aanwezig in de praktijk en heb ik daar spreekuur? Ja. Daar worden patiënten ingepland. En ik heb een uur de tijd voor een gesprek met een patiënt. En dat... uur is eigenlijk, benut ik altijd volledig. En daarnaast, straks gaan we denk ik iets meer op de inhoud in, over het contact met de patiënt. Daarnaast ben ik ook, bijvoorbeeld op zo'n donderdagmiddag, sluit ik aan bij een onderdeel van een MDO. Binnen de praktijk, ik ben onderdeel van het wijkteam, binnen het welzijnswerk. Om daar vraag en aanbod te kunnen matchen, weten wat er speelt in de wijk. Ja. Dus je werkt in de wijk en je werkt in de praktijk. En je kunt die verbindingen leggen tussen huisartspraktijk en wijk. En wat er in de wijk nog meer aan ondersteuningsaanbod is. Ja, ja. Inderdaad. Wat heb jij gemerkt van de andere manier van werken? Of wat betekent het voor jou om in die huisartspraktijk zo dicht op die eerste lijn te werken? Nou, wat ik zelf merk is als eerste dat bij aanvang van het gesprek begin ik al bij de patiënt...
ik spreek dan over de patiënt. Binnen de praktijk wordt er over patiënt gesproken. Ja. Maar ik wil eigenlijk van de patiënt weer heel gauw terug een inwoner maken. Ja. Om hem uit het medische circuit te krijgen. En het liefst weer zelf de regie te gaan geven. En ik start dan van, nou, we hebben in ieder geval een uur de tijd. Ja. En dan merk je al een stuk, dat er een stuk haast wegvalt om snel het verhaal te doen. En begin ik eerst een beetje het vertrouwen te wekken. Uit te leggen wie ik ben, wat ik kan, wat ik niet kan, hè, wat mogelijkheden zijn. Welke informatie ik heb gekregen, want het is vanuit een doorverwijzing via de huisarts of via de POH. Nou, er zijn huisartsen, daar krijg ik soms maar heel sumier wat informatie. Zoals bijvoorbeeld? Zoals bijvoorbeeld, deze mevrouw komt erg vaak op het spreekuur. En ze ervaart heel weinig energie. Maar medisch is er niet aantoonbaar. Ja. Dat is dan de informatie. Het kan ook zijn dat het via een verwijzing van een POH is. Nou, die heeft dan natuurlijk al een heel uitgebreid gesprek gehad. En die kan dan soms wat aanvullende informatie geven. Ja. En jij kunt niet in het dossier van de huisarts? Ik kan zelf niet in het dossier. En op het moment dat ik informatie krijg, is het gecheckt met de patiënt. Van, gaat u akkoord? Dat dit gedeeld wordt met de dat wij dit delen. Ja. En dan komt die mevrouw met beperkte energie bij jou? Ja. Nou, deze mevrouw die met beperkte energie, het kostte even om het vertrouwen te winnen ook, merk je. Dat ze uiteindelijk durft een beetje meer open te zijn over de hele situatie. En ik merkte dat zij het stukje zelfvertrouwen, het vertrouwen in haar lijf ook was verloren. Ja. En dat zij zelf het beeld had van, nou ja, ik kan ook niks meer. Zij zat in de bijstand, maar ervaarde een enorme druk om weer te gaan werken. Ze werd daar ook in gepusht en dat ze weer betaald werk moest gaan doen. En ze had zoiets van, ja, dat gaat niet, dat gaat me niet lukken. En met haar ben ik dus heel erg gaan kijken van, hé, wat is een eerste stapje om dat vertrouwen weer te gaan kunnen opbouwen? En om het hele verhaal wat korter te maken, uiteindelijk zijn we uitgekomen op een om te starten met een stukje vrijwilligerswerk waar zij ook een stukje passie bij voelde en waar ze zoiets had van, ja, maar dat lijkt me nou leuk om te gaan doen. En dat start ik met 4 uurtjes per week, verspreid over de week. En je merkte dat zij zoiets had van, ja, dat gaat wel lukken. Ja. Als eerste opstap naar dat zij gaat ervaren van, hé, ik kan nog wel dingen, ik ben nog wel belangrijk. Ja. Ik kan een bijdrage leveren en mijn lijf kan het aan. Ja. In de hoop, uiteindelijk, zover zijn we nog niet, maar dat ze de stap durft te gaan maken naar betaald werk. Toch eerst een kleine stap om te participeren. Ja. En dat kan jij ook aanregelen of aanbieden, omdat jij ook kennis hebt van het vrijwilligerswerk, wat de mogelijkheden zijn. In kennis en ook het netwerk ook. Ja. Hey, ik kan collega's inschakelen van, of denk eens mee, of zou jij dit traject kunnen overnemen? Ja. Ja. Dankjewel. Ik ga even kijken of er vragen zijn. Wordt de kaart meer door praktijkondersteuners gebruikt dan door de huisarts? Ik denk dat Joyce daar iets over kan zeggen. Ik denk het wel. Ja. Dus natuurlijk, in de POH's hebben relatief, denk ik, wat meer tijd. Ja. Zijn zich ook bewust, hè, van het onderzoekstraject wat we doen. En de huisartsen die vergeten nog wel eens de kaart. Maar wordt wel vooral bij complexe casuïstiek wel bij de hand genomen. Ja. En dan is het fijn om wel met die beelden waar we het net ook over hadden te kunnen gaan. Ja. En nog even over de samenwerking met welzijn en de wijkteams. Hebben jullie daar afspraken over gemaakt? Heb je afspraken gemaakt met welzijnswerk? Of ja. Hoe heb je dat aangepakt? Ja, dus Marianne is bij ons vanuit Welzijn Precept gekomen. En voor ons is het langzaamaan, en nu we richting afronding van het onderzoek gaan, essentieel dat je een aantal basispartners hebt. Ja. Om uiteindelijk die persoonsgerichte zorg te kunnen toepassen. Want op het moment dat iemand wel met sociale vraagstukken komt en je hebt dus niet je partner naast je, dan wordt het lastig. Ja. En we spreken ook niet voor niets dat onze welzijns
coach hè, in de praktijk plaatsneemt. Vooral om laagdrempelig zorgen dat mensen zich nog steeds welkom voelen. Ook bij dit soort vraagstukken, wat soms toch al wel heel erg lastig is te bespreken. Ja. Ja. En bedoel je met partners de professionals, zoals Marianne, of bedoel je met partners de organisaties? Beide. Ja. Je hoopt altijd dat zowel organisaties als de medewerkers... zich partner voelen. Ja. Dus dat. Ja. Dankjewel. Even kijken of er nog een vraag. Dit is wel een heel klein lettertje. Ik heb in het verleden wel eens gehoord dat een patiënt het vervelend vindt om steeds hetzelfde verhaal te moeten doen. Ja, wat zou wenselijk zijn voor de communicatie? Oh, dit is een vraag over de communicatie tussen eerste en tweede lijn. Maar het gaat natuurlijk ook over de communicatie tussen eerste lijn en welzijnswerk. Dus hoe... Nou, Marianne, misschien kun jij er wat over zeggen. Ja, ik heb zelf de ervaring dat het zelden is dat iemand het vervelend vindt om het verhaal opnieuw te doen. Ja. Soms... Vaak merk ik dat mensen het gewoon echt fijn vinden dat er even tijd is en aandacht. Een stukje erkenning, herkenbaarheid, dat is vaak zo belangrijk. Dus ik herken het niet dat ik merk dat mensen het vervelend vinden. Nee. Misschien omdat je ook wat meer tijd hebt voor het verhaal. En, ja. Wat zijn de basispartners, zie ik als vraag staan, die je allemaal nodig hebt als huisartsenpraktijk? Dat zijn denk ik een aantal partners van 0 tot 100, zou ik maar zeggen. Ja. Dus vanuit de huisartsengroep Eendracht zijn we van overtuigd dat er een minimaal ondersteunende jeugd moet plaatsnemen. Dat kan een POH-jeugd zijn, dat kan een jeugdprofessional zijn. Dat is maar net hoe de gemeentes dat organiseren. Ja. We vinden het ontzettend belangrijk dat welzijn bekend is bij de huisartspraktijken. We hopen ook dat iedere praktijk gegund is om met welzijnprocept, met de welzijnscoach aan de slag te gaan, zodat je voldoende tijd hebt. En tot slot, rondom de ouderenzorg, bespreken we vandaag nog niet, maar ook het basisteam voor ouderenzorg, een wijkverpleegkundige, een case manager dementie. Ja. Steeds vaak een case manager en AH, niet aangeboren hersenletsel. Ja. En dat die ook de kern zijn rondom de praktijk. We noemen dat ook altijd onze collega's. Ze zijn weliswaar niet in dienst van de praktijk, maar het zijn wel de collega's die samen met ons die zorg bieden aan de patiënten. Heel helder. Burgers. Dankjewel. Ja, inwoners van Bergen op Zoom en omstreken. Ja. Dankjewel. Wij gaan door naar de volgende gespreksronde. Waarbij Joyce blijft zitten en ik nodig Jolanda uit om plaats te nemen. Jolanda van der Velde, huisarts in Breda. Ervaring met een persoonsgerichte aanpak. En wij wilden graag ook de ervaring van de huisarts aan tafel. Marianne blijft inderdaad ook zitten, want we hebben zo nog een aantal vragen aan Marianne. Welkom, Jolanda. Wat zijn jouw ervaringen? Misschien wil je dat daar wat over vertellen. Wat zijn jouw ervaringen als huisarts in Breda met persoonsgerichte zorg? Ja, weet je, persoonsgerichte zorg is altijd... Ik denk dat er misschien wel geen huisartsen zijn die zeggen dat ze geen persoonsgerichte zorg geven. Ik bedoel, we geven allemaal persoonsgerichte zorg. Want we proberen die patiënt die tegenover ons zit zo goed mogelijk te helpen op de manier die bij hem of haar past. Ja. En we weten allemaal dat andere domeinen behalve het medische belangrijk zijn. En tegelijkertijd blijft het lastig in de waan van de dag, waarin je een druk spreekuur hebt en toch doorgaat, om niet te blijven hangen in dat medische stukje. Of een paar vragen te stellen, maar dan toch vooral weer te focussen op dat medische stukje. Ja. Wat ik een hele belangrijke vind, is nadenken over, heb ik eigenlijk een indruk van hoe het leven van deze patiënt die voor me zit eruit ziet? Hoe ziet hij dit? Want iemand komt langs in de spreekkamer en heeft het over een bepaalde klacht. En het is eigenlijk heel makkelijk om dan te focussen op die klacht. Ja. Ik merk, we hebben langer spreekuurtijd. We zijn inmiddels van 10 naar 15 minuten. Ja, dat heeft mij ook echt wel meer ruimte gegeven om die vragen eens wat meer te stellen. Ja. Wat doe je in het dagelijks leven? Ja. Waar loop je tegenaan? Met wie heb je veel contact? Wie zijn jou de mensen waar jij vertrouwen in hebt? Ja. En wat levert dat de patiënt op? Ja, ik wil eigenlijk beginnen met wat levert het mij op? Ja, wat levert het jou op? Ik heb leukere gesprekken en die zijn dieper. Ja. En daardoor geeft het mij al meer werkplezier. Ja. Dat vind ik een heel belangrijk stukje.
En dat merk je ook terug bij de patiënt. Ja, je hebt dus een dieper gesprek, maar je merkt ook dat juist die vragen zorgen voor vertrouwen. Ja. En waardoor je soms niet eens alles hoeft te vragen, maar mensen veel meer zelf gaan vertellen. Ah, ja. Als je ze die ruimte geeft. Ja. En waardoor je dus ook veel meer de kern raakt van waar gaat het nou eigenlijk over? Ja. Welke zorgbehoefte is er? Ja. En werk jij in Breda ook samen met andere professionals in de wijk, met het welzijnswerk? Ja. Hoe is er ook een welzijnscoach in de praktijk bij jullie? Of hoe pak je dat aan? Ik heb een tijdje geleden, is alweer een tijd geleden, hebben we maatschappelijk werker uitgenodigd. Twee maatschappelijke werkers die echt betrokken waren in de wijk. Tijdens een lunch uitgenodigd. En niet zozeer om te praten over die ene of die andere patiënt. Nee. Maar eigenlijk veel meer om eens te praten van, ja, maar wat hebben we van elkaar nodig? Ja. En wat doen jullie eigenlijk? En dat kwam bij mij vanuit een, ja, ik weet dat er van alles is in de wijk. En ik krijg daar geen grip op. Want ja, het verandert ook elke keer. En wat past nou bij deze patiënt als er heel veel initiatieven zijn? Ja. Wat is nou goed voor deze patiënt? En tegelijkertijd vind ik het eigenlijk ook niet helemaal mijn taak als huisarts om van alles op de hoogte te zijn. Nee. Want we hebben het al heel druk. Maar ja, ook een stukje, ja, maar dit ligt niet in mijn expertisegebied. Nee. En dat was ontzettend leuk om hun uit te nodigen. En ik heb echt van allerlei dingen gehoord die zij kunnen doen. En wat voor leuke vrijwilligersprojecten er waren. En wat voor mogelijkheden. En dat opende mijn ogen ook wel eigenlijk. Van ja, er is veel meer mogelijk. Dus je zoekt eigenlijk het netwerk, het verband met maatschappelijke... Ja, en we hebben die contacten gezocht. Nog een paar keer meer gedaan. Ook om te zeggen, hey, oké, als ik dan iemand stuur, ik ben eigenlijk wel benieuwd. Ja. Want vaak zie je niet wat doet iemand. Of je hoort nog eens terug, ik ben daarmee begonnen. Of dit ging goed of niet goed. Ja. Maar om eens te horen, waar dachten jullie allemaal aan bij deze patiënt? Ja. Wat waren jullie opties? Ja. En dat zorgde bij mij alweer voor dat ik veel meer bij volgende patiënten tijdens het gesprek al dacht, oh, die maatschappelijke werker, dat is zinvol om naartoe te verwijzen. Ja. Want ik weet wat er vervolgens gedaan wordt. Ja. Ja. Dus daar zit ook een stukje. Als je niet weet van elkaar wat je doet en je kent elkaar niet, ja, dan denk je er ook minder aan om naar elkaar te verwijzen. Ja. En hoe zou, want dit is op jouw initiatief in de praktijk, hoe zou een zorggroep of een huisartsengroep dit ook kunnen faciliteren, denk jij? Ja, dit was op ons initiatief en we hebben allebei onze lunch ervoor opgeofferd, zeg maar. Dit kan structureler. En dit is een praktijkinitiatief. En dan moet je eigenlijk twee partijen hebben die daar open voor staan en daarin mee willen. Terwijl ik denk als je dat op zorggroep en gemeente of maatschappelijk werk organisaties samen kan regelen. En daar tijd voor hebt, maar ook gewoon een soort van koppeling. Dat contactpersonen gekoppeld worden. Ja. Het is belangrijk dat je elkaar kent. Ja, het faciliteren van die ontmoeting is belangrijk, zeg jij. Even terug naar Marianne. Wat is jouw ervaring met bouwen aan een netwerk of bouwen aan een duurzame samenwerking? Wie zou daar verder aan bij kunnen dragen? Is dat ook, want in de ene praktijk zit je, maar misschien zit je niet in iedere eerste lijns praktijk. Op die manier? En hoe zorg je dan toch voor samenwerking? Net als haar situatie. Ja. Ja, ik denk dat het eerste wat ik daarop wilde aanvullen is dat je aangaf van, het is voor mij heel fijn dat ik weet wat maatschappelijk werk allemaal kan. Maar andersom ook natuurlijk. Het is heel fijn voor mij en voor mijn collega's om korte lijnen te hebben met de huisarts. Want die is vaak toch de spil in het hele medische gebeuren van de patiënt, van de inwoner. Dus als die lijntjes kort zijn en we dragen samen die verantwoordelijkheid voor het totale plaatje van de gezondheid, is dat ontzettend efficiënt. Ja. Wat kan daar nog meer aan bijdragen, vroeg jij. Hè? Wie kan daar nog meer aan bijdragen? Ja, de samenwerking met wat er allemaal in de wijk gebeurt aan initiatieven, dat is belangrijk. Gemeente. En hoe ben jij daarvan op de hoogte, van wat er allemaal in de wijk? Nou, onderdeel zijn van het wijkteam. En in het wijkteam zitten opbouwwerkers, jeugd, jeugdwerkers, maatschappelijk werkers. Die hebben ogen en oren in de wijk van wat er speelt.
Mijn functie is ook een signalerende functie. Want ik, wat ook erg belangrijk is, is dat ik signaleer van hey, welke problematiek komt nou echt wel heel frequent voor. En is dat in deze wijk ook meer? En dat in het wijkteam inbrengen. Van luister, ik hoor een voorbeeld. Wat ik merk de laatste maanden is dat ik, waar ik zelf verbaasd over was, een stukje eenzaamheidsproblematiek constateerde bij een aantal inwoners van tussen de 40, 50 jaar. Oh ja. Waar ik eigenlijk verbaasd over was. Ja. Kijk, bij de jeugd, daar komt nu wel weer wat meer zicht op, hè, dat het daar speelt. Bij ouderen weten we al veel langer dat het speelt. Ja. Maar dat signaal, daar ben ik toch best wel een beetje van geschrokken, omdat dat de frequentie toenam. Nou, dat heb ik meegenomen naar het wijkteam, om samen te kijken met de opbouwwerker van hey, zouden we hier iets in kunnen? Ja. Wat kunnen we hiermee? Ja. Ja, mooi. En in die zin ben je eigenlijk een linking pin tussen het wijkteam en de eerste lijns praktijk. Ja. Over en weer kun je informatie delen. En daarnaast is natuurlijk de gemeente een belangrijke factor. Ja. Ook om, en een stukje financiering daarin. Ja, ja. Om financiering van het wijkteam of van nieuwe initiatieven? Van het wijkteam en inderdaad burgerinitiatieven, ja. Vrijwilligersinitiatieven. Ja. Ja. Die opgezet kunnen worden. Ja, dankjewel. Ik ga even kijken of er vragen zijn. Er is eigenlijk meer een opmerking. En volgens mij zijn er geen vragen. Kijk even naar Karen. Heb jij ook, Joyce, vanuit de zorggroep of het contact rechtstreeks met de gemeente? Ja, zeker. Ja. Ook over nieuwe initiatieven of ook over die samenwerking? Beide. Ja. En namens de huisartsen ja. Spreek je dan met de gemeente? Ja. Ja. En wat komt daar? Heb je dat ook nodig om dit soort zaken voor elkaar te krijgen? Die samenwerking met welzijnswerk? Of kun je daar een voorbeeld van geven wat er in zo'n gesprek aan de orde komt? En wat jij vraagt van gemeente of wat gemeente aan jou vraagt? Ja, nou ik denk, mijn ervaring met de gemeentes in West-Brabant is dat de noodzaak echt wel gevoeld wordt hè, om samen te werken. Enerzijds voor de kosten, anderzijds voor de korte aan personeel wat overal gaat ontstaan. Ook de financieringen bij de gemeente staan onder hoge druk. Ja. Maar goed, dat wil niet zeggen dat we niet samen aan het zoeken zijn naar oplossingen. En nou goed, welzijn op recept is wel iets wat hopelijk gewoon structureel gefinancierd kan gaan worden. Ja. Vanuit bepaalde gelden die er zijn. We zien daar wel verschillen in. Een Berg op Zoom en Roosendaal is men al een tijdje onderweg. In Tolen moeten we nog, eiland Tolen moeten we nog gaan starten. Dus ja, dat kan wel versterken om uiteindelijk op een andere locatie of in een andere gemeente ook aan de slag te kunnen gaan. Ja. En terugkomend naar de persoonsgerichte zorg is het voor ons eigenlijk wel een must om dit te hebben. Ja. Om dat netwerk te hebben om uiteindelijk de patiënt of de inwoner verder te helpen. Ja. Ja. En jij hebt dus contact met verschillende gemeentes. Dat zal voor meer zorggroepen gelden. Ja. En ook met verschillende werkwijzen binnen die verschillende gemeentes. Ja, nou ja, in basis is het wel prettig dat welzijn en precept eigenlijk landelijk al best wel gewoon goed ontwikkeld is. Ja. Maar het maakt ook, en dat geldt voor onze zorggroep ook, we hebben te maken met drie hele diverse gemeentes. Ja. En dus ook een verschillende aanpak. En die moet passend zijn bij de burger en passend zijn bij de praktijk. Ja, dus het is ook logisch dat het een verschillende aanpak is. En dat is natuurlijk eigenlijk ook de oproep van Karen. Er moet gedifferentieerd worden. Ja, nou en vooral vanuit de behoefte denk ik van de inwoner en de behoefte van de praktijk. Ik denk dat het startpunt moet zijn om het uiteindelijk succesvol te kunnen gaan starten. Ja, ja. Dankjewel. Ik zie geen vragen nog binnenkomen, dat klopt denk ik. Joyce, wat raad je andere huisartsen, organisaties of zorggroepen aan die hiermee aan de slag willen? Hoe kan meer tijd voor de patiënt bijvoorbeeld hier benut worden? Ja, wat ik net al aangaf, ik denk dat je eens terug moet naar de basis van de noodzaak om hiermee te starten. Ja. Want wij kunnen dit wel vinden of delen van, nou, wij hebben geloof in deze werkwijze, maar voordat het zeg maar bij onze collega's ook zo gevoeld en ervaren wordt,
Kijk, uit onderzoek blijkt ook dat zo ongeveer 30% in de spreekkamer bij de huisarts, dat dat niet altijd per definitie een medische vraag is. Nee. We weten hoe druk dat we het gaan krijgen aankomende jaren. We zien de dubbele vergrijzing op ons afkomen. Ja. We weten dat we tekort hebben aan handjes. Nou ja, hoe mooi zou het dan kunnen zijn dat je 30% in samenwerking met elkaar, met welzijn, hè, of met een ondersteunende jeugd, of met een wijkverpleegkundige case manager dementie, kunt ondervangen. Waardoor uiteindelijk voor iedereen het werk behapbaar, maar ook uiteindelijk met veel meer werkplezier uitgevoerd. Ja, dus dit is eigenlijk de weg, zeg jij, naar een toekomstbestendige huisartsenzorg, ja, met die tekorten aan personeel en dus een nauwe samenwerking met welzijnswerk of met ouderenzorg. Ja. Om eigenlijk snel de juiste zorg op de juiste plek te krijgen. Ja. Hè? Ja. Ook, we maken ons allemaal zorgen om de toekomst, maar er zijn ook manieren om te zorgen dat we wel toekomstbestendig de zorg kunnen blijven bieden met elkaar. Precies, ja. Ja. En wat kan een... mijn vraag was eerder, wat kan een manager zoals jij morgen oppakken? Ik weet niet of je daar heel advies voor hebt. Beste manager zorggroep, ga hier morgen mee aan de slag. Nou, deze kans ligt er. Ga terug naar je leden, hè? Ga terug naar de huisarts. Ik vind het ontzettend belangrijk dat de huisartsen gehoord worden in de behoefte die er is. En, ja. Maak een top 5 met de behoeftes en ga daarmee aan de slag. He, en deel ook de... Want dat heeft ons echt wel heel veel inzichten opgeleverd. Dus, Faros heeft natuurlijk al zo uitgewerkt voor ons. En wij zijn allemaal medisch geschoold. Ja. En met de kennis van Faros kun je dus ook zien dat een hoop acties die wij dagelijks doen, dat die niet altijd evenveel nut hebben. Ja. Als je niet aansluit bij de behoeften. Ja. He, dus neem die kennis van onder andere Faros ook mee als je dat gesprek gaat voeren met de huisartsen. Van ja, waar ligt je behoefte en waar loop je zo tegenaan? En, we hebben dat ook zo gedaan. En dan zie je dat uiteindelijk het onderzoek, wat best wel heel veel tijd kost, maar dat het wel gedragen wordt door de groep. Ja. Waardoor het uiteindelijk denk ik ook wel succesvol zal zijn. Ja. Ja. En de groep? Dat is de zorggroep, maar dat zijn de leden van de zorggroep, zeg je eigenlijk steeds. In ieder geval, dat zijn de huisartsen. Ja, dat zijn in ieder geval de 10 interventiepraktijken. En de controlepraktijken staan te popelen om te starten. Maar ze moeten toch nog even tot na de zomer wachten. Ja. En waar starten ze dan concreet mee? Wij zijn vanuit het EMBOS-onderzoek zijn we gestart met kennis. Er is veel geïnvesteerd vanuit Faros, middels e-learnings, veel kennisoverdracht. En die e-learnings gaan over, waar gaat die kennis over? Wat is die informatie? Die vertelt vooral veel achtergrondinformatie over gezondheidsverschillen, over stress. We hebben het nadrukkelijk echt wel gehad over die stressfactoren, waardoor je, wat we net al terecht hoorden, dat als je bij de patiënt komt en de stress is enorm hoog, dan hoor je eigenlijk niet wat de huisarts tegen je aan het vertellen is. Dus, die kennis, zowel wat lichamelijk als mentaal, wat het doet met je, dat is de basis geweest om uiteindelijk het vervolg te kunnen gaan doen richting de toepassing van persoonsgerichte zorg. Ja. Dankjewel. Ik zie dat er een vraag is, hoeveel scholing is er nodig? Hè? Je zegt net de kennis en een e-learning. Hoeveel scholing is er nodig voor de praktijkondersteuner of de huisarts voor het gaan werken met het Dat is ook een vraag voor Hester, want we hebben behoorlijk wat sessies wel achter de rug. En dat is natuurlijk, we hebben 1 e-learning volgens mij gevolgd en 2 sessies. En vrij kort daarna zijn we ook gestart met intervisie, denk ik, 2 maal, denk ik. Ik denk eigenlijk dat dat vooral belangrijk is. Je bent er niet met 1 training. Nee. Ja. Nee. Want dat is zo lastig. We werken zoals we werken. Ja. En juist die verandering is ontzettend lastig. Ja. Dus een training alleen, leuk, want dan heb je de kennis. Alleen dan moet je het nog gaan gebruiken. Ja. Dus dat ik hoor dat jullie intervisies doen. Weet je, dit is denk ik een ongoing proces. Ja, dat een als je intervisies, traject. Want dan ga je kijken hoe werkt het nou daadwerkelijk. En hoe ga je het kunnen implementeren. Ja. Nou ja, naast intervisie onderling. Het maakt ook wel dat het leuk is om vanuit de huispraktijken je casuïstiek te delen, hè? Want dan wordt het ook meer een gemeendeel van, loop je daar ook tegenaan? Of, hè, dus dat was prettig. En daarna hebben we nog interprofessionele samenwerking, hebben we ook nog een intervisie
gevolgd. Ja. En ik denk dat dat die stappen die zijn echt wel nodig om uiteindelijk dit met elkaar te doen. Sterker nog, ik denk dat dit een jaarlijks nascholingstraject wordt om vooral je bewust te blijven van de kennis die er is, maar ook uiteindelijk richting uitvoering. En wij noemen het zelf vooruitstruikelend te komen tot het juiste, tot het goede gesprek, maar ook tot de juiste interventies. Ja, het heeft blijvend aandacht nodig. Absoluut. Dit verandertraject heeft blijvend aandacht nodig. Ja. Ja. Ik zie een vraag. Mooi initiatief, de welzijnscoach. En ook contact met andere case managers op het gebied van dementie. In hoeverre is er behoefte aan een case manager lage gezondheidsvaardigheden? Ja, ik vind het een lastige. Want weet je, we weten dat heel veel mensen beperkte gezondheidsvaardigheden hebben. Ja. En om daar dan weer een nieuw poppetje op te zetten die speciaal daarop, daarmee zet je de groep eigenlijk een beetje apart. Ja. Terwijl ik denk, ja, we hebben het over persoonsgerichte zorg en elke persoon is anders. En je moet juist kijken naar wie is die persoon tegenover je. En ik denk juist dat het heel belangrijk is, als we het hebben over verschillende case managers, dat die allemaal kennis hebben van voor beperkte gezondheidsvaardigheden. En dat meenemen in hun stukje persoonsgerichte zorg. Ja, helder. Dankjewel. Hoe zien jullie de samenwerking met leefstijlcoaches en de inzet van preventie in deze aanpak? Is een vraag. Ja, ik denk ook dat het bij leefstijlcoaches, die zijn ook steeds meer getraind om dat brede gesprek aan te gaan. Weet je, daar zit het hem al en dat is iets wat we met z'n allen moeten doen. Ja. En de inzet van die leefstijlcoaches is juist bedoeld om niet, we sturen de persoon naar de diëtist waar alleen maar gelet wordt op voeding. Of we sturen de patiënt naar een psycholoog, want de stress moet aangepakt worden. Het idee van die leefstijlcoach is natuurlijk juist al om dat heel breed te pakken. Ja. Ja, dus dat zou hier heel goed in passen eigenlijk, samenwerken met leefstijlcoaches. Ja, en leefstijlcoaches zijn ook nog steeds in ontwikkeling. Ja. Hè? Dus daar ligt ook een stuk. Ik denk dat we met z'n allen dit aan moeten gaan pakken. Ja. En dat we met z'n allen dat brede gesprek moeten voeren. Ja, dankjewel. Die twee sessies, de leersessies die de praktijkondersteuners of de huisartsen hebben ontvangen, zijn die vooral gericht op gespreksvoering, die training? Nou, de eerste twee wel. Hè, als het gaat om kennis en kunde. De vervolgsessies gaat vooral over wat heb je opgehaald en hoe doe jij dat, hoe doe ik dat. En weet goed dat na de tweede sessie, na de kennis, hè, dus na de gesprekskaart, dat dan soms wel even de paniek toesloeg bij de praktijkondersteuners. Die zei van ja, ik heb nou enorm veel gehoord. Maar ik weet eigenlijk niet hoe ik het nu aan moet pakken. Wat is nou mijn eerste stapje? Ja, precies. Ja. En de intervisiesessies waren echt wel heel zinnig. Natuurlijk vanuit de gespreksleider, maar ook onderling van, oh ja, maar dat pakken wij zus of zo aan. Oh, ja. Hè, dus je kunt die tool gebruiken of je kunt het zo. Of heb je al nagedacht over samenwerking met bijvoorbeeld welzijn? Dus geef professionals ook de tijd om daarin te ontdekken en te struikelen, wat je zelf ook aangeeft, om uit te proberen. Ja. En dat moeten professionals ook aan zichzelf geven natuurlijk, die tijd en die ruimte om fouten te maken of om te struikelen. Ja. Ja. Ik zie geen andere vragen. Ik vroeg je net van wat kan een manager of medewerker van een zorggroep morgen oppakken? Wat kan een professional morgen oppakken? Eerst even aan Joyce en misschien kan Jolanda daar ook op antwoorden. Een praktijkondersteuner of een huisarts die denkt, ja, dit klinkt heel mooi, daar wil ik eigenlijk ook wel mee gaan experimenteren. Wat kan die morgen doen? Ja, ik denk dat er altijd wel momenten zijn in de spreekkamer dat je denkt, oei, die heb ik al vaker gezien. Of onderbuiksgevoel, er speelt meer. Yeah. En stel een open vraag. Hè? Hoe gaat het met je? Ja. Hoe kan ik je helpen? Ja. Denk ik. Simpel, zou je zeggen. Ja. Mooi. Ja, mee eens. En om dan dat bruggetje naar die samenwerking, denk ik. Ken je maatschappelijk werker, heb een contactpersoon en ga samenwerken. Plan een lunch in. Bijvoorbeeld. Ja, ook heel simpel. Ja. We zijn bijna aan het einde gekomen van deze sessie. Als u nog vragen heeft, dan lezen we ze graag in de chat. Morgen dus aan de slag met integrale persoonsgerichte zorg.
Dat is jullie oproep. Ik zie een vraag. Hoe verhoudt het samenwerken met ervaringsdeskundigen met het kunnen bieden van persoonsgerichte zorg? Bijvoorbeeld op het gebied van steun kunnen geven bij veranderingen. Ik neem aan dat het ook om samenwerking met taalambassadeurs gaat. Of misschien, ik weet niet of in de welzijnscoach samenwerkt met ervaringsdeskundigen, met vrijwilligers. Hoe verhoudt dat zich tot die steun kunnen geven? Zorg je dat mensen elkaar ook kunnen vinden of dat de ervaringsdeskundigen betrokken zijn bij het geven van steun? Nou, als ik merk dat in het gesprek met de inwoner dat daar de grootste behoefte ligt. Ja. En dat daar ook de bereidheid toe is, want dat moet er natuurlijk ook zijn. Dan kijk ik van, hey, hoe kan ik ergens een match maken? Ja. In ons wijkteam hebben wij bijvoorbeeld een ervaringsdeskundige op het gebied van dakloosheid en drugsgebruik. Ja. Nou, en laatst heb ik inderdaad iemand aan hem gekoppeld. En nou ja, het gesprek vond eerst plaats in de wandelgangen. En je merkte meteen een herkenning ja. die ik niet kon bieden. Dat nee. ik denk van ja, dat is inderdaad de kracht van de ervaringsdeskundige. Dus ja, daar... Ja, eigenlijk een helpende hand vanuit ervaringsdeskundigheid. Ja. In Breda zijn er volgens mij iets van 10 praktijken... hebben een praktijkcheck laaggeletterdheid gedaan. En toen is er een taalambassadeur langsgekomen in de praktijk mee te kijken. Wat viel hun nou op? En het leuke is, het zat hem vaak in hele kleine dingetjes, hele kleine aanpassingen. Heel praktische aanpassingen ook, waarbij de toegang tot de praktijk gewoon verbeterd kon worden. Ja, dus een praktijkcheck vanuit de ervaringsdeskundigheid van iemand die moeite heeft met lezen en schrijven. Ja. Wat kom ik hier nou tegen? Wat kan hier verbeterd worden, zodat die praktijk toegankelijker wordt voor mij? En het tweede, in Breda is een taalhuis, en die is er in de meeste gemeenten. Ja. En als huisarts kan ik iemand doorverwijzen naar het taalhuis. Ja. En dus, wat is een taalhuis? Daar kunnen ze met van alles terecht. Daar kunnen ze terecht met brieven, daar kunnen ze terecht als het digitaal niet lukt. Ja. Daar kunnen patiënten terecht. Daar hebben ze ook de optie om. Nou, vaak gaat het een beetje gaandeweg en mensen komen met een digitale vraag die ze niet helemaal begrijpen. Gaan daar in gesprek. Daar komt eruit dat ze ook moeite hebben met lezen en schrijven. En zo zie je dat er voorbeelden zijn waar mensen weer taalles gaan volgen. Ja. Weet je, zo gaat dat balletje rollen. En de huisarts kan daar wel echt een aanjager. Ja. Of de zorgverleners kunnen daar wel echt een aanjager in zijn. Ja. We zijn aan het einde gekomen van deze sessie. Heel veel dank aan alle partners voor het plezierige gesprek en voor jullie komst naar deze studio. We lezen erg graag ook in de chat terug wat u van dit webinar vond of u van genoten heeft. Als u nog vragen heeft, zet ze vooral in de chat en dan kijken wij of we met het toesturen van de terugkijklink en de PowerPoint ook nog een vraag kunnen beantwoorden. Succes aan alle deelnemers met het vormgeven van integrale persoonsgerichte zorg. We hopen natuurlijk dat we wat handvatten hebben aangereikt en dat u geleerd heeft en geïnspireerd bent door deze sessie. En we horen graag wat u ervan vindt. Een heel erg prettige dag en dank u wel voor uw aandacht.